De energietransitie zit in een versnellingsfase. Daarnaast worden er veel nieuwe technieken in de scheepvaart en maakindustrie ontwikkeld. Het onderwijs moet hierop inspelen. We gaan daarom langs bij Nova College, waar het bedrijfsleven goed en opgeleid personeel samenkomen door kwalitatief beroepsonderwijs. Edward Strauss vertelt ons als eerste meer. De energietransitie zit in een versnellingsfase, omdat we steeds meer duurzame energie opwekken hier in Nederland. We zien dat onder andere door de toename van de zonnepanelen en de windmolenparken. Dit is ook noodzakelijk. We moeten een bijdrage leveren aan de klimaatdoelstelling van 2030. En dat is een reductie van 55% CO2-uitstoot. Dat betekent nog wel wat, dus er moeten veel gebouwen geïsoleerd worden. Er moeten ook nog veel zonnepanelen geplaatst worden en veel windmolenparken gebouwd worden. Als school interspeel op deze ontwikkeling is eigenlijk tweeledig. Belangrijk is het om personeel goed op te leiden, maar ook studenten, om ze goed voor te bereiden op die energietransitie. Dat kunnen wij doen door gewoon regulier aanbod, maar ook in het kader van een leven lang ontwikkelen programma's op maat afstemmen met bedrijven. Het bedrijfsleven is bij deze opleiding betrokken op drie manieren. Het is zo bij de uitvoering, zoals we hier aan boord van het leerbedrijf staan, bij het basisontwerp, zoals we dat beschrijven, het kwalificatiedossier, en bij de vormgeving van de inhoud, dus over welke elementen meer nadruk moeten krijgen. En dat we kunnen goed inspelen op de innovaties zoals dit schip een voorbeeld van is. Dit scholingsmodel van heel veel werk in de praktijk en deels op school past heel goed bij de doeners. Zoals we die ook, ja, de bedrijfstak die nodig heeft. Je bent meteen vanaf schooldag 1 bezig, je bent aan de slag. En dat is ook de doelgroep die we voor ogen hebben. Dus dat past heel goed bij het vak dat je zo direct gaat uitoefenen.